De hele week is het al feest in Jeruzalem bij de Spulweken. Overigens nummers die de 44e editie van het WK Seineharien op de agenda. Dat zijn 19 deelnemers om mij dienen. Maar wat hoort Seineharien eens correct in? Dat is het scherpje van de seine. En dan lezen we de seineblad lezen we op het spit. En dan maken we met de hamer de sneed van de seine maken we tin en hut slaan. Dat is het seineharien. En we hebben het correct op letten met de jurering. Nou, de seine moet om goed mee te menen, moet er vlim scherp wezen. Dus het gaat in eerste instantie om dat de seine goed scherp is, door het harien. Maar daarbij wordt ik zien naar hoe mooi dat er scherp is. En die moet egaal wezen en gelijkmatig harren, want anders dan krijg je er een zagen van. En dat is net de bedoeling. Albert docht zelfs ook mij, maar hoeft hem net echt te rieën. Ik al 3 keer won en ik ben een keer wat tweede en derde geweest. Dus ik ken eigenlijk zelf wel harien. Daar hoef ik me net op voor te bereiden. Maar ik ga eerst de jongen ga ik wel even zitten met een van de jongens. En dan even weer het ritme krijgen. Er doggen een soort families mee aan het evenement. Zij echt 2 Zwan van Veenstra die het Seineharien onder Willens echt aardig in de macht hebben. Ik krijg 15, 20 zijn per jaar wel thuis van mensen die ze ham hadden. En dan had ik ze meisjes kleren. We zetten ze wel dat we op een maat zetten van de meesten. Dat doen we thuis wel gewoon. We zijn alles heel hier rond we zijn in de wereld. Net dat het mijn dagelijkse werk is, maar ertussen trouw wel wat, ja. Ja, nog zoals die strijd omgaan met je heid en met die broer, waar zou dat winnen? Ik heb geen idee, dat is altijd de vraag. Dat hangt ik van de zijn. Nou, Haast nou echt nog een bepaalde tactiek of zo? Dat zei van nou, dat krijgt wat oors dan oren? Nou, dat denk ik wel eens even moet nijven. Hoe moeten we dit nou eens even aanpakken? Maar ja, wie door mij verder uit de meid. Of we nou winnen of net, dat maakt het me net zoveel uit. Wat verwacht je ervan, Joert? Ja, dat is heel moeilijk te zeggen. Dan ben je in 2 toemen gelijk. Maar dan ben ik in 2 seinen gelijk. Er zit wel wat verschil in hutheid. En het is ook maar krijg goed een beetje wol. Ja, dat is altijd heel moeilijk om wat van te zeggen. Ik doe mijn best en daar bloedt het dan vaak bij. Albert voelt zelfs net in de prijzen, maar zien sommigen voor bij Anne hellen de 3e prijs.